Ik doe een koe kappen. En hoe de mensen veel luxe naar de pedicure gaan, doe ik dat bij de koe. Na een bezoek van Bram kunnen de koeien weer met gezonde klauwen verder grazen, want hij is koeienpedicure van beroep. Sommige koeien lopen een wei inderdaad. En op heel veel plaatsen lopen ze toch gewoon binnen en dan is er toch een bepaalde infectiedruk in de stal. We kunnen bepaalde infecties krijgen, de mortelaar-oerang. En ontstekingen in de klauwen komen voor. En dan motiveren ze met helpen. Ja. Eén voor één kunnen de dieren plaatsnemen in hun speciale box, waar iedere koe een op maat gemaakte behandeling krijgt. En het werkt ziet er misschien allemaal simpel uit, dat we allemaal hetzelfde doen. Maar we moeten toch bij iedere koe kijken wat ze nodig heeft, wie we de klauw aanpassen op de koe eigenlijk. Die ene koe is groter als zanger. Bij een grotere koe laten we de klauw wat langer. Bij een kleine koe kunnen we de klauw wat korter maken. Dus we zitten toch wel de hele dag te denken. Ja. Bram blijft voor zijn werk niet alleen binnen de Limburgse grenzen. En het komt mede omdat hier steeds minder koeien zijn. In Limburg is natuurlijk wel heel veel problematiek met de stikstof bij de boeren. Er zijn er jammer genoeg heel veel boeren gestopt. Dus veel moet dat ook ons werkgebiedje gewoon vergroten. Ja. Er zitten weer steeds meer in Brabant, Pruisisch. En als je met koeien werkt, dan moet je ook goed opletten op de koeienvlaaien. Dus af en toe moeten we een beetje aan de kant springen en de spetters ontvluchten, zeg maar. En af en toe gaat het ook wel eens mis. En dan moeten we een zuiveren vooral aan doen, ja. Maar gelukkig hebben we dat gewoon in de gaten.